mee te vieren en om met elkaar te zijn. Maar ik wil eigenlijk even, Joyce Bloem, mag ik heel even jouw naam hebben? Ik wil dus de jongsten, die hebben de toekomst, uitnodigen. In de Tweede Wereldoorlog was er een Oostenrijker in Duitsland. Zijn naam was Hitler. En Rodi hoorde, toen zij met de trein mee moest, hoorde ze in haar hoofd een stem. Die zei, dit zie je niet voor de laatste keer. En toen werden ze meegenomen door de trein. En duurde soms wel dagen of weken. Dat is overal vlooien. En de reden omdat we dit vertellen, is omdat we hopen dat dit nooit meer gebeurt. En dat we willen dat jullie het allemaal doorvertellen. Vanochtend hebben wij een tuil, een steen ontrold en een boom geplant. En op die steen staan namen van twee kinderen. Maar het belangrijkste dat niet gezegd is, de burgemeester. Nou, dat laatste ben ik niet met Tom eens. Dat het belangrijkste gezegd wordt door de burgemeester. Want ik denk dat de kinderen ook vandaag weer hebben aangetoond dat zij het belangrijkste hebben gezegd. Zij snappen het. En wat is het dan mooi om het lint van bevrijding van hieruit met z'n allen daar naartoe door te trekken. Ik wens je allemaal een stralende dag. In ons vrede. Net op de hoek, daar was nog wat.
Jo van Zanten, de vrouw. Ja, we gaan gewoon even goed zitten. Je wilt maar een soort uitgaan. Noor. Noor, laat zien waar je kan. Bij de hervormde kerk was een commandopost. Ja. Met drie Duitse patrouilleboten. En die gingen uitvaren. Eensgezinde hoop op vrijheid. Bommen zetten punten halverwege zinnen of misschien zelfs net na het midden van een woord. Ze slaan oorverdovende stiltes in gezinnen en scheuren hoop tot stukjes tranen die angstig het donkere asfalt raken. Een regen van stof daalt neer in een schreeuwerige mist. Ergens tussen pijn en puin ligt een lege schoen van een zomaar gestopt verhaal dat eindigde zonder zoen. En ik zag rood, wit, blauw samen rimpelen in een bries. Alleen vandaag is veel te kort. Span me aan de waslijn van je leven. Droog me steeds opnieuw in de zon. Laat me wapperen in je hart en dromen dat en hopen op. Mother!